Dit is mijn vogeltje, mijn geluksvogeltje. En dat heb ik van mijn tante gekregen. Ik neem het gewoon overal mee naartoe als ik het een beetje spannend vind. Ik ben Elif. Elif, merhaba. Toch, jij bent wel Turks, kom je uit Bosnië? Nee, ik kom uit Turkije. Ja, zie je wel. Elif, even zonder dolle. Je zingt hier gewoon een liedje van Anouk. Het kan best spannend zijn, maar je ging er zo vol in. Ik was blij dat ik draaide voor je, want dan kon ik ook nog naar je kijken. Je hebt een hele lieve uitstraling, maar als je zingt, ben je levensgevaarlijk. Serieus. Elif. Als je bij mij komt, zing ik een Turks liedje voor jouw familie. Dat lijkt me een goede deal. Dat kan niemand je aanbieden. Dan ben ik de enige die dat kan. Dus. Ja, dat zou ik wel willen, lief, maar dat gaat me niet lukken, denk ik. Maar ik ben het helemaal met Ali eens. Het was echt, echt lekker. Je had ook attitude. Daar heb je ook een beetje bij nodig bij dit liedje. Gewoon, je moet het aanvallen. En ja, ik vind het coachen heel leuk. Dus ik zou het ook heel, heel leuk vinden als je bij mij zou komen. Dank je wel. Ja, mooi ook, hoor. Nou, Ali. Ja, goed gedaan. Ik moet je eerlijk, het vindt altijd een beetje ongemakkelijk als iemand een nummer doet die ik zelf geschreven heb. En zeker een nummer die mij echt mijn strot uitkomt. Omdat ik het natuurlijk al zo lang doe. Dus daarom vind ik het wel heel fijn om het te horen van iemand anders. En dat ik het in één keer weer leuk vind om naar te luisteren. En zeker met je laatste uithaal dacht ik, wauw. That's pretty good, girl. Dank je wel. Drie stoelen. Dus jij mag kiezen. Ik kies voor... Lee. Wow! Wat is dat? Mijn geluksvogel. Is je geluksvogel? Die had je meegenomen. Oh, wat lief. Hey, luister, Elif, ik heb wat beloofd. Ik zou Turk zingen als je voor mij kiest. Ja? Nou, we zijn benieuwd. Koşarakelim teninin beyazına. Çocukken vuruldum ben ak saçına. Kirliden kirlenmemiştin daha. Ik weet niet wat dit betekent. Iets van Nederland is van Turkije. Erdogan van president van hier. Nee, grapje, grapje, maak een grapje. Alsjeblieft, schatje. Team Ali. En neem je geluksvogeltje mee. Nou heb ik je toch een keer horen zingen, vriend. Hey, Turk is het best aardig, hè? Ja, dat is echt wel mooi. Echt leuk, gewoon als je niet verstaat. Je weet dat je nu nooit meer zonder je vogeltje kan. Nee, je moet altijd overal mee naartoe. Je moet er heel zuinig op zijn. Gefeliciteerd. Dankjewel. En we zien je bij de battles.